De meest gestelde vraag aan mij is: heb je wel eens een panna gekregen? Daar kom ik later in deze video op terug. Maar eerst wil ik jullie laten weten dat ik een nieuwe serie ga starten op het YouTube kanaal Only Football. De Touzani City Challenge. Check de intro. De Touzani City Challenge. Ik ga naar verschillende steden toe en moet daar een aantal challenges doen. Als ik die niet behaal, dan staan daar vervelende strafopdrachten tegenover. Namelijk, als één challenge mislukt, dan moet ik met fans op de foto met een Fellaini-look. Als twee challenges mislukken, dan moet ik 10 fans bij elkaar zoeken die met een dikke stift een handtekening op mijn arm mogen zetten. Als twee of meer challenges mislukken, dan moet ik een hond uitlaten. En als er iets is waar Soufiantje bang voor is, dan zijn dat honden. De meest gestelde vraag aan mij is: Soufiantje, heb je wel eens een panna gekregen? Ik zou willen zeggen dat het niet zo was, maar helaas. Twee meisjes van Touzani school hebben mij gepanneerd en een aantal anderen ook. Het probleem was, het stond niet altijd op beeld. Ik kan alvast verklappen dat in de eerste aflevering van de Touzani City Challenge ik een verse panna krijg. En dit ga je toch niet online zetten? Ik heb niet zoveel op nee, dus kom maar goed. Het staat nu online op het YouTube-kanaal Only Voetbal. Klik op de link hieronder in de beschrijving of op de promo die nu in beeld komt. Denk je dat je mij een panna kan geven? Misschien. Ja. Je kon me toch panna geven, zeg?